Koninginnedij 2012. Noord-Friesland maakt het zich op voor een prachtige dag van willen en feestvieren. Rees Sportinga, de beheerder van het dorpshuis in Boerum. Ja, hier zal ik iets bijzonders plak vinden, hè? Ja, we hadden een ontbijt vanmorgen. Nou is het zo dat Rees er net bij is, hè? Nee, ik moet even naar het gemeentehuis staan. Ik ga even weer de burgemeester op bezoek. Hoe viel dat nou? Ontbijt in Rees' eigen Boerum en er net bij wezen kunnen. Nee, dat is wel jammer. Maar ja, daar ben ik horen verplichtingen. Dit is wel heel belangrijk deze jood, hè, van Boeren, naar alles wat er aan de tijd gebeurd is qua hectiek. Ja, wisten zeker. We hadden een mooi jubileum gehad. Wij het 50 jaar bestaan van het dorpshuis. Mijn eigen jubileum, 25 jaar bij het dorpshuis. Nou, dan heb ik nog even ridderd. Of ridderd, maar ik net 10 jaar, maar in wezen de lid van het lintje. Nou, en dan gaan we deze dag alweer. Het jouwt niks, het is prachtig. En dan hebben we ook nog eventjes de schaduw in Boerum, hè? Daar kunnen we eigenlijk net omheen. Nee, we hadden ook naar de monen, maar ze had van een week al een paar keer bij mij vergaderd en alles. En daar werd wel actie zet. Het spul is ook haast al hier alweer opgeromd. En de mogelijkheid is om daar weer naar je monen te komen. Er moet heel wat gebeuren voordat de boeren eronder binnen, hè? Ja, maar het is alle bereiken. Als er wat gebeuren, maar dan ben ze er. Dat is super. Wat zul je jood verder nog meer gebeuren? Nou, we gaan straks eerst ontbijt. Dan hebben we voor de band een groot soort theater, een musicaltje. En dan hebben we vanmiddag de oriënteersrit. En dan jong hebben we mooi gezellig even in de dorpshuis.